Had die van Jimmix een leuke naam? KitKat? Ja, Mikey. Die van nu je het Messi. Oh. En toen kregen we later nog een kot en die neemde Forky. Nijsmakkers. Maar Roelof de Vries. Dit is Nijsmakkers, een podcast over het Libben en het Nijs in Friesland. En bepraat ik weer, zoals elke week, maar Miemakkers. In deze podcast krijgt de volgende drie mansjes van de prijs van Ian, Janko Christ. Het mansje maakt de film Ster en is voor u de onverschilligheid zelf, vooral op dit tijdstip. Arjen Boslaar, het mansje van Kamme geboren, journalist en bepaalt elke week Waard de Vries van de Wiekenwut. En Siebrand Grasdijk, dit mansje gaat graag naar obscure bands en festivals en controleert mijn artikels op omroepfriesland.nl als uw eigen online mansje. Mijn naam is Roelof de Vries, ik ben journalist, spotliefhebber, inspirator, opiniemaker, organisator, commentator en je BFF. Net dan. Ja. Wij nemen het nice serieus, maar u zelfs net. Laat dat vooral duidelijk wezen. Saman, soort reacties kregen van de week? Nou, ik kreeg nog een hele leuke reactie van Roelof Lousma. Oh! Of zelfs hier bij de omroep nemen, de leuke Roelof. Ja. Dat grapje moest hebben, maat. Ja, leuk. Dank je. Hij zei, ik heb er opeens 4 maanden bij. Goh. Zei hij dat? Ja. Wat een warm compliment. Wat een leuk, hè? Ja. Want ik heb een Jelly hier. Schatje, Ik kan de hier. leuke Roelof. Ja, ik heb een hier lang de Friese week maken. Ga ik nooit wat van Roelof Luis meer. Nee. Maar dat snap ik wel. Jou te denken. Dit is ik volle leuker. Ja. We hadden natuurlijk een oproepdingen van de week van tips. Dus ik heb de mailbox is echt oestreemd mooi. Leuke reacties. Ik pak er gewoon even een eentje uit. Ja? Net meer een eentje van Hanni Stap. Hoi Roelof, prima programma dat Nijsmakers. Ga zo door. Dit is echt nieuws. Hoe lang heeft er om die te vinden tussen al die mails die Len kan Ik pak er een willekeurige. Willekeurig, eentje ja. drukpikt. Ja, precies. Man, je bent natuurlijk mijn helm, maar ik heb een nieuwe held. Jurjen van der Velde. Oh, Ja? tuurlijk. Kist hem? Ja. De naam zou het me wel weten. Ik denk, Ja. Ja. We zeggen naar Janko. Nee, Janko. Geen idee. Onverschilligheid zelf. 400 er niet in, Janko. Ja. 180. Dat? Hey. Ja, het is juist, nee, in één dat keer in de mansje. boelzaai. Er is de Grand Slam of Darts is op dit stuit dwaande. En hij is nummer 144 van de wereld. Maar ja, hij wint dus gewoon. En hij komt bij de laatste section. En nou ja, laat maar even zien hoe blij dat jonkje is. Ik weet ook niet wat ik moet zeggen. Ik geniet hier gewoon zo van. Ik leef gewoon in een droom. En ja, ik hoop dat dit nog voort kan zetten, dit toernooi. Wat er nou gebeurt, ja, het zal maar mijn reet roesten. Maar ik vind dat nou fantastisch. Ja, dit straalt een en al positiviteit en energie uit. Hij is nog maar 22. Hij wie dus de nummer 144 van de wereld. Hij klimt nou wel wat. Janij Flair is trouwens kansleers. Ik geloof misschien 2 van de nummer 1 van de wereld. Humphries. Maar Danny Noppert, Die zit er nog in. Die zit er nog in. hij is er gewoon woon, hè, van Michael Vergerven. Michael van Vergen. Dus ik denk dat we moeten uiteindelijk, denk ik toch, want ik ben 12 Friesen dus naar het WK in december, naar Ellie Pelly. Dus mijn voorstel is dat als je fjouwen naar Opnames op locatie. Ja. En dan Dus we hebben een sportcast, maar wij nemen de sport voor uw rekening. Daar komt het op. Ja, maar de sportcast gaat hoe kan weer vinden. Ah, Ja, ja. maar weer oorsport bepraten. Jawel. Ja. Vies er wat van? Hey, doe maar. Maar dan was het in die sale en dan was het verklooid. Dus mijn vraag weer nou aan Janko, hoe was het dan? Ik zeg juist bijvoorbeeld een volwassen vrouw van hier 54 maar een kalkoen op haar hollen. Hoe was het verklooid gaan als het naar Alexander Palace gist? Als die. Ja? Ja, dat lijkt me Als mooi. Roelof Lousma. Dat wij al dat ze kennen. Of dat wij al als een koorverklaring en dan live uitsturen. Ja. Of een fantasieopstelling. Goed idee. Is er iets van je precies? Roelof was grote smurf. We werken wel een moppensmurf. Dan krijgen we Janko een smurf in. En dan Siebrand. Ja. En wat bent u dan? Ik ben een moppensmurf. Oh ja, oké. Moppensmurf. Maar toch potige wijze. Zelfkennis. Oh. We gaan even door naar wat serieuze nijs. Bij een grote brand bij een auto-recyclebedrijf in Ljouwert binnen zaterdagmorgen meer dan 24 auto's en een bedrijfsplan bots kan sharen. De politie had 1 persoon aangehouden van brandstichting. Het gaat om een 48-jarige man uit die stad. Janko, ook is de eigenaar van dit bedrijf. Ja, Bondo. Bondo. Wie is Bondo dan? Nou, Bondo, die het nou toevallig is het die goede kunde. Maar de beppe van Miranda. Ja, Diezelfde Van van... de beroemde Oranjekoek. ja diezelfde. Ja. En
Want ik zei hoe dat dan gaat. Dus dan zij had een stikkende auto, komt dan met Bondo. Bondo zei, nou, het maakt dit kostje. En dan eerst had hij het repareerd. En dan zei hij, nou, dit maakt het kostje. En dan zei zij, ja, maar hoe moet ik dat nou betalen? Nou, en dan bakt ze voor hem een cake. Een oranje koek. Bijvoorbeeld. En dan doen ze het op die manier. En, Oh, ja. en wat ik wil gebeurd is, ze woont naar je auto. En moest hij het voor haar uitzieken. Zie je €2000 budget. Ging ik dan helemaal een envelopje van die €2000 om dan te betalen. En dan zei ik, nou, hier is dit 2000. En dan zei hij van, nee, het was maar 1000. Oh. En dan, en dus dan... Doe je het 400 van Bondo, 400... Ik zelf 1000 in de boezen. Nee, maar hij hier daar makkelijk dan 1000 natuurlijk pakken kan. Nee. Maar dan zei hij wel. Dus dat is echt een mooi vent. Hij had daar ik bij de Maheer wel West. Ik zelf net mijn collega Gelf Kalk. Maar hij had daar ik ex-gedetineerden in dienst die dan op die manier bij integreren kennen. Dus het is echt een hartverwarmende kerel. En, Hoe slim zit er nou in de probleem? Geen idee. Ik heb hem nou net sprutsen sinds dat alle jaar. Maar het is wel een drama natuurlijk. Ja, kun je wezen. Dat is toch maar een cameraatje van Heerder even het is binnenkwad. Nou, En een ja, envelop, van ja. Max. Ja, ik weet net. Het Of is, van Max? Draait ook voor Omroep Max? Oh. Maar nee, dus dat liep me wel leuk. Ja. Maar het is een interessante vent. We hebben een revolutionaire verhoring. Och, jong. We hadden natuurlijk al jullie eigen rubriek. We begonnen altijd met de rubriek van Bossie. Altijd. Hebben we Maar dat altijd gaan we nou omdraaid. Dus kom maar in. De toptreien van Siebrand. Wie is de leader vorige keer zo lang? Ja, nee, volgens mij, ja, ik denk het wel. Oké. Heb je wel wat kwatter? Nou, Ja. Nog een verhoring. Ja, vertel. Doe komst mij het revolutionaire idee om net meer de meer lezen berichten te doen. Ja. Daar hebben we je sowieso oer. Ja. Gewoon die eigen bericht. Mijn Gewoon eigen Westo die Net heel niet wat... ik zelfs- net Net ik ik zelfs zelfs kunnen erin kwijt. Precies, ik ga ze net zelf schreeuwen altijd, maar ik ga ze lezen en ik dacht, dit is iets wat me onthergeeft. Oké, nou. Ook nummer 2. Nummer 3. Wat gaat het hij ont het? Katten. oh. Ga je hem katten? Nee, ik haat katten. Oh, Ja. doe haast een hoen. Je beide ben kattenman. Ja, vieze beest. Ben je wel eens kwijt? Ieder al fort? Ja. Ieder ik wel eens nog een hier lang fort? Nee, joh, die venus weer op een gegeven moment 4 weken fut. Toen dacht ik dat we nooit meer waarom zo'n. Nee, maar dat is dus het probleem met mijn katten. Want ze hechten is, helemaal net rond basis. Dat is niet onze meer rubriek net. Ze sorry. redden haarzelf. Maar Ja. dit kist mooi van in Utrecht hebben we Oh, ja. inderdaad. Ja. Nou, de kat van Richie uit Marem, KitKat heet er, die redde hem zelf ook, maar die had dat nog een uur lang dien. Take a break. Hier, ja, van wat shot, die shot hem nou ik in de beeld inderdaad. Richie wie hem nog een uur lang kwijt. Hij denkt dat er op de bus stapt is, de kat. Oké. En ergens verderop Dat je die hoen net dwang. in jou uitstapt en net weer omkwam. Dus Richie hiek net toch dat er hem ooit weer om zijn zoeken. Totdat er laatst voen waard. Nou, mij wat omwegen bij Richie terug te komen. Had ze hem bellen. Oh. En die is nog een uur voor bij zijn kat. Die had hij tussen wel 3 katten. Die hier er dan net. Dus het werd wel druk daar thuis. Hoeveel? Ja, dat gaat goed. Ja, doe zij dus ik zaterdag. Dan mag ik 3 zitten. Ja, Hij zegt hem ook goed, hè, van Jochen hier op de ja, stuur, het is, die kat. ja, maar hier, ja, katten kunnen zelf redden. Dat is Ja, wel... blijkbaar. Ja, die venus, ik was 4 weken fut west. En toen, nou ja, hing we eigenlijk al Auski van hem na. In gedachten. En toen doekte er niet eens op een pagina van de beste-ambulance. Want toen wie er ergens aan de orenkant van de wiek voen. Net zo 4 fut als Marem Ljout, maar oorlog kilometer verderop. Totaal vermageren, dus maar ja, hij hem zelf 4 weken lang redden. Nou, Ja. KitKat had ik wat eten voen in de auto. Die had- kat heet dus KitKat. Ja, is leuk. Wij hebben mijn dochter, die is 8 en die hebben een kat op haar jeetje, jong. Dus dat is in die zin ik een beetje een trauma in de maak. Er zal altijd wat mooi Is dat gebeuren. allemaal correct niet? Ja, alleen wij hebben die zo'n GPS-bandje om. Oh ja. Dat Dus is we wel weten meer, in, inderdaad. in theorie altijd waar die is. En Ja, in heb je het zo theorie, leuk- want wij Ja, theorie, die hè? venus had ik wel zo'n bandje gewoon. En die kwam dan elke keer thuis zonder bandje. Oh ja. Dus dan, ja, Had die van je mix een leuke naam? KitKat? Mikey. Die van nu je het Messi. Oh. En toen kregen we later nog een kat en die noemden we Forky. Goed, maar trollen moet waar dan maar. Ja, dan maar. Ja. De kat, KitKat, die stapte op de bus. Maar, Bruggetje. ja, oer iets meer via sprutsen, er komt een treinstation in Friesland. Ja. Voor het eerst in 24 jaar, want het wordt nog even voordat er Iepen wordt. In 1991 er wat les in kwam, dat wie kan ik gebeuren als ik het goed ga. Er komt een per hier in bij de Werpsterhoek, dus aan de zuidkant van jou. Dus stel je wijn je daar in de buurt, de Klamp of zo.
En Ik ben je daar in de buurt, ja. Oh, ja. Ja. En toen maast met het OV ergens in, dan kun je erop stappen. Nou, ik vond het zelf wel een goed idee. Ik weet net, ben je wat treinreizigers? Nee, het is vis te duur. Het wordt al vis te lang. Gaat te traag. Ik zou heel graag willen, maar Ja. Dat te lang wordt, dat hangt er een beetje vanaf hoe het maakt. Ik moest van een week naar Amsterdam. Nou ja, vanuit jou met de trein is dat 12 uur. mijn band? Toevallig wel. Ja. Maar dan mag dan nog altijd Oerswolle en Ja, dat drama. was wel, en- maar ik moet net hoe te stappen. Het is een directe lijn naar Amsterdam-Zuid. en Direct dan, waar een heel oeren zitten. nee, het waar. Ja. Maar Ja, het maar ging met er de niet- auto best een uur en een kwartier. Doe misschien wel, maar dan is wat dingen naar mij. Ja. Nice zo'n oren jongens misschien. Nou, misschien een oorlog hing het er vanaf. Ja, precies. Maar het ging er ook vanaf West-Wezen. Maar als daar aan de boetenkant van een stad wezen, maar ja, dan is het misschien handiger om je auto te gaan. Maar als in het centrum wezen, maar als betelst die blauwe om parkeerkosten. En dan kiest er vaak de auto in het kwijt. Dus het ging er een beetje vanaf West-Wezen. Maar ik ging wel eens met de trein en ik vind het goed dat er een treinstation bij komt. Nou, maar ik vond wel, daar schrok ik wel van, het treinstation Ljout, het Haatstation, dat ben maar zo'n 8000 reizigers Ja, per dag. dat Dat ben vind net- ik echt heel min. Ja, dat is van NS en dan komt Arriva er nog bij. Dus in totaal zit het op 10.000 ongeveer. Even ProRail. Dat vind ik nog steeds net een Nee, heel soort, hard eerlijk net zijn. wel, Maar, Maar in vergelijking met Orensteden dan? Weet je wat ik? nou ja, ik lees het omdat in dat stukje, wordt Ljout dan nou echt Ljout centraal. Dat weer dan de vraag. Alleen dat mij dus pas blijkbaar, er is een regel voor, dat je minimaal 40.000 mensen op een dag je treinstation hebben. En nou ja, er ben best wel volle sterren bij een centraal station. Ja, 8 of zo toch? Hard. Safel ben er ik We met. zitten hier aan het eind van de wereld natuurlijk, dus er stapt ik nauwelijks in een uur. Ja, dat is ik dat zo. is Als- We hebben Zoiets. treinstations in Ljout. Ja. Ja, oké. Ja, Worden, Ljouwert en En Websterhoek dan. komt Ja, erbij. Werpshoek mag nog een naam krijgen. Ljouwert Websterhoek Zuid. toch? Ja, Oh. dat mij we bedenken. Leeuw van de Klamp. De klant, mooi. Ak Ja. hem nooit. Nummer 1. Tron naar de nummer 1. Deze week weer de dij van de mantelzorg. En dat is een onderwerp, het is net altijd meer sexy onderwerp. Het is ik net per se het meest lezen bericht vaak. Maar ik moet het ook hebben, want ik vind het heel belangrijk. Ja. Een heel soort mensen in Friesland, in Nederland, ben mantelzorger. Daar ga je het net altijd vaak over. Omroep Friesland, collega's van mij, Hajo en Sippy, die gaan een reportage maken over deze vrouw, Anita. En die is al 24 jaar mantelzorger van haar man. Je hebt helemaal geen keus. Je doet wat je moet doen. Tenminste, er zijn ook wel mensen die bijvoorbeeld weggaan hoor. Die zijn het niet, die kunnen het niet aan. En dat is ook heel erg begrijpelijk dat ze dat niet kunnen. Maar wij hebben samen een beslissing gemaakt en we gaan door. En we gaan zorgen dat we het een positieve wending geven. En dat we een beetje een mooi leventje nog een beetje krijgen. Ja. Ze zei, daar ben ik mensen die te verwijren. Dat snapt ze, ik wil, want het is net makkelijk. Ze is nou zelf ziek, ze had kanker. En dan alsnog maakt ze, en doordat ze ik mij al leefde, van haar manswaarde die een hersenbloeding gewoon had, 24 geleden, has 24 geleden. Speciaal voor deze mensen is er nou een initiatief. Dat is een lintje, een mantelzorg lintje. Dus dat ben in de... Wat is er mis maar een gewoon lintje voor deze mevrouw? Ja, die kreeg ze net altijd. Dus dan maak je een bepaald ding van heel soort vrijwilligerswerk die je had. Dit is ik vrijwilligerswerk, maar op mijn oren biezen. En dit kun je zelf. Je kunt mensen gewoon dragen. Als wie van, ik ken iemand die een soort mantelzorg doet, die verzint iets. Maar die centjes zet worden. Nou ja, ik vind dat een heel mooi initiatief. Maar als er dus 12 hier in de Ries is, of 12 je wethouder bent, dan krijg je automatisch een lintje van Oranje. Als dan maar Zo'n gouden medaille vrouw winst op die Olympische Spelen. Ja. Ja, precies. Zo'n vrouw die het 24 jaar van haar man zwaar, die krijgt niks. Nou, het kan wel, maar dan maak je het onvrede en dat is een protocol. Dit kist een mantelzorglintje. Spreekt ik een heel soort waardering uit. Ja, nee, zeker. Ja. Mooi dat het er is, maar eigenlijk Ja, nee, is ja. het clever. Goed, ik moet Maar het goed. positief horen. Ik vind Nee, het mooi nee, dat snap deze ik, snap mensen dat er een lintje is, dat er een initiatief is om deze mensen wat waardering te gaan. En dat Volgens mij terug. vind ik heel goed, omdat er inderdaad zoveel tuurlijk. ik vaak net zien en dat snap ik wel, want het is Ondankbaar werk. nou ondankbaar. Ja, dat weet ik Ja. net, want er is in je persoon heel dankbaar. Nee, En oren nog mensen om weet jou wel. waarschijnlijk. Ja, precies, want dat is ik nog wel eens. Ja. Soms weet diegene het net. onzichtbaar Nee. werk. Ja, het is wel vaak onzichtbaar werk. En die paten verhoren natuurlijk soms Ja, zeker klopt. helemaal. Hè. Ja. Afhankelijk van wat er mis is. Zo stoot kinderen? Janko? Jumig. Ja. Dat weet ik net. Ik ben juist nog bij eigenlijk hetzelfde thema, maar er wie twee zussen. En één zus die zorgt al haar hele leven voor de andere zus. En die had ik mij daar toch net een eigen gezin zelfs. En die twee zussen die waren altijd al together. Die hebben wel weer een fantastisch baan onderling. Maar ik weet net. Dat is kijk of is het oorlog, is dan van vechten. Dat weet je dan. Weet je wel. Dat soort dingen. Ik had het net een. Het liep me echt verschrikkelijk. Maar ja, ik ben ben net ik- een zorgzaam type. Door dit soort neesverhalen, door dit soort neesverhalen is het wel bij stil als het zelf net door van de binnen dus een heel soort mensen. Maar ik denk dat het je moeilijk voorstellen kan hoe het wijzen zo totdat Ja. zelf in zijn Ja. situatie komt. En
Ja. Ik ben meer een type voor wie zware gebeurt. Ik viel mij soms. Ik kon een soort van mantelsvarige verdij. Hij heeft heel wat mantelswaarden voor ontvangen, maar die poortjes, maar die... Ja. Toch? Ja, ik heb 3 keer geopereerd. En dan had ik elke keer 6 weken maar dan plot. Dus dat was van mijn vrouw natuurlijk best wel even pittig. Want dan was 6 weken maar die poort omheen op een bed liggen. En ik kun je mijn eigen kont afvaaien. En ik kon wel onder de douche. Maar daar houdt het wel een beetje op, ja. Dus elke maand, dat was best wel pittig, hè. Ja. Ja. Zwaar leven. Ik kijk wel een beetje hoe dat trouwens. Ja. Dan kijk vanuit het Sjoerd Megoen. Geestelijke mantelzorg voor Bossie? Nou ja, nee, ik fysiek, hè, want die lenzen voelde eruit. Hallo? Hoi, hier zit ik. Kies je nog wel eens in? Jawel. Dat is wel trainer Ja, maar heetjes. hij heeft een vrij grote holle, dus zelfs zonder lens dan slag het dat wel op deze afstand. Maar hij is het einde van de Zuid-Soering nog wel. Jawel. Oké, Siebrand, Ja, Roelof. wat is die favoriete noemer van de kast? Hart van mijn gevoel. Ja? Het van mijn gevoel. Ja? Nou ja, weet ik niet. Ja. Nee, dat vind ik wel aardig vestje. Ja. Zo? Maar Janko, heel even, ik er even naar uitdenken. Nee, daar is sowieso. Nee, ja, wat is die enige die het nog kist? Nee, maar ik vind het oprecht wel een vet nummer. Ja, dat klinkt heel raar, hè? Ja? Maar dat Nee. is... Ik get hem naast eigenlijk. Wat vind ik een goed nummer. Kist even. Het is een iconische pianootje waar het maar iepent. Dus ik hier van de weinige Friese noemers die het heel Nederland kent. Ja, ik vind het echt een goed Pierre met nummer. Twarres. Ja, Nou, Arjen, wat is die favoriet? Kist überhaupt nog een trainernnoemer opnemen? Nou, teken van leven, laat me horen hoe het met je gaat. Oh, Weten waar je staat. Maar goed, ja. Waar je over praat. vertel me hoe je sterren Maar staan. dat is toch ik wel cool eigenlijk, want we kennen het dus al. Ja, maar ja, jouw wol. Nou. we hebben alle jaar opgegroeid in Friesland, werd bij elk dronken tentfeest de kast op een gegeven moment wordt er doorheen geknald. Ja. Als ze net zelf een podium staan, dan we ze door de DJ wel een keer instarten. Dus dat is, ik ben net zo heel verwonderlijk. Ze toch? bestaan 24 hier in, dat Ja. is nice uiterlijk deze week. Hoe vieren ze dat verder eigenlijk trouwens? Ik heb geen idee. ze had Toonje in Green spelen in de Oostpoort en Freed Vianne van Water Trade Shot of Jet in Amsterdam. Zo snel dat ik naar tafel of? Ik zoek daar net naar daar. Het is net per se. Maar de muziek. kast, bekend net- van hun Frieske hit Nije Dij, viert hun 24 bestaan in Greens en Amsterdam. Ja, het is ik zei, waar ze in Friesland zien wil, kan haast. Ja, dus al die tentfeesten nou, ja, die had ja. zo jongen. En als het zo'n band is die het al heel lang speelt, is het ook wel mooi om ze nou en dan gewoon voor een gigantisch grote zaal te spelen. Maar heel veel mensen. Is het ja? Ik heb wel zo'n telefoonsiep. Voor Ster natuurlijk. Grote speler. Ik woon hem graag in Ster. Hè. Ster is de film die toch makkaast, hè? En daar Weet komt iedereen alle- wel. Een heel soort bekende Friesen kon daarin delen. Dat wie de probleem is. Dus ik bel... Hoe is hij dat? Zie ik degon. Tuurlijk. Dus ik bel een Siep op. En ik laai met het concept van de film uit. En toen zei hij van... ja, je broek om in hasjes en die shit in de rouw. Ik zei, nou ja, dat is inderdaad... Zo kind. Dat is Goed een idee. de samenvatting van klopt. Maar goed, dat wordt hij dus helaas Nee? niet. Nee. Waarom niet? Heel raar. Laat ik u het waarom net? Nee, ik kreeg me net zo... Maar goed, hij vond mij een beetje spul. Maar de hoenekop, dat weet ik. Dat laat ik net altijd... de hoenekop laat net bij elke artiest heel goed. Dus waarloze bandkast. Nee, ik vind Nije Dij een vet nummer. Oké. Ja, het is jongens, vet. elke week weer al wat zien. En zo is Siep van de ploeg misschien wel de Fries van de week geweest. De Fries van de Wieken. Waar is deze week de Fries van de Wieken? Waar kwam deze week een soort in het nijs van Aantjelle Soebo rond Henk de Jong? Welke Fries voel op bij Arjen Possie Boslaar? Ja, Siep van de Ploeg hier natuurlijk kent, maar dat is hem net worden. Nou ja, we konden er net omheen deze week. Het Longen zit op slot, de politiek zit op slot. En de maar twee mensen in de boel uit het moeras heli. En een daarvan, die is van u. Siebrand Buma. Nou, ja. Dit Siebrand Buma, de held van het land. Nou ja, ze ben natuurlijk juster officieel ongesteld als informateur. Ja. De En voor volgende de mensen die dat niet weten, wat is dat? En dat is natuurlijk de volgende fase in de kabinetsformatie. We hebben nou de verkenner gewoon, dat wie meneer Koolmees van de NS. Ja, die ging net een soort tiert, die moest waarom naar de NS. Die had het advies doen, CDA en D66 maar trop praten. De partijleiders daarvan, Rob Jetter en Henry Bontebal, die mochten er allebei de een van onwiezen vanuit hun partij. Die dat dan begeleiden met dat proces. En dat binnen Hans Weijers en Siebrand Buma wordt. Ja, Hans Wijs nog eventjes de route, is geen Fries. Maar die zei dat Dylan Jezielgus een leugenaar is. Dat zei hij al voor het tijd. Nou, ik Is dat vond nog wel de geschikte persoon dan om informateur te wezen? Ik heb me wel geneerd, want juist wie dus de presentatie van de beide mannen. Dan maakt ze eerst in de Kamer en dan was ze officieel beneemd, Buma en Weijers. En daarna voor de pers moet ze komen.
En inderdaad, het wie uitlekt dat op de verkiezingsjoen het Weijers zijn van, nou ja, je zult dus wat een leugenaar West in de campagne en het is toch wel schande dat ze net oudstraf binnen door de kiezer en bespietig en al die uitspraken het er niet. En nu wordt er hier vervregen en VVD moet even onder de zietlijnen zitten, dus het is al hier net heel handig om het op zijn minst te zeggen. Maar ken het? Ja. Het ken wat er gebeurt, maar het is natuurlijk niet heel handig. Nee. Dat is op het minst. Maar ik moest er wel heel goed om luisteren, want ze waren dus juist gepresenteerd met z'n beiden, Weijers en Buma. Bij Buma die kamer binnen van de omke die even zelf naar het Jiddisch feestje komt. Mastodont. De mastodon, comeback in Den Haag. Wat er dan uiteindelijk uitroegelt is een jaar lang Weijers die alleen maar 100.000 vragen krijgt, hoe kist dan nog trouw? En Buma die stierde wat naast. Dus ik zeg die ik van heel vrolijk naar van ja, maar wat doe je er eigenlijk? Ik sta hier, maar ik ben gewoon een taskager. Wie heel ongemakkelijk, hè? Wie heel ongemakkelijk. Ik vond hem wel positief. Hier wil grapjes. Het wie wel leuk om te zien dan weer. Siebrand. Ja, Siebrand Ja, Buma. Buma. Hij kreeg een piekel op tafel zitten. Toen zei hij trouwens... Ja, ik heb geen ambitie meer van Den Haag. En nou zit hij in Den Haag. Ja, dus daar kunnen we inderdaad even een zin. Kinderen nog eens een keer wijzen dat ze is van een minister of een orenfunctie. Maar dat doe ik net meer. Dat is clear, dat is van de baan. Nou, in ieder geval niet een politieke functie. Nee. Goh, wat een goed programma weer dit, hè? Oh. Nou ja, Kippenvel. Frieske week, hè? ik denk dat is dan een van de eerste politieke talkshow-hosts die het bontebal-effect wist te duiden, denk ik. Dit is een fragment van 3/4 Ierlien. Hasten Ierlien, de Kries, die prachtig versierde Kriesbeen erachter. En toen hier de stoot al over het bontebal-effect. Zo, even een shout-out naar Roelof. Krijg je nou een compliment? Fries van de week, Roland Fries. Nou, Oké. dan ik net. De Fries van 3/4 Ierlien zei het. Nee, Maar dan ga ik toch naar Den Haag. Ja, maar goed, het is natuurlijk een natuurlijke functie. Hè? Informateur, het is vaak een 2 weken, 3 weken een proces. Dit is wel ruierij. Ja. Dus we zouden dat Ja, niet verliezen. In het verliezen hebben we wel eens informateurs. Hoorn die dan letter in de formatie waarom kwamen altijd door de Nammengie en die dan een ministerspost kregen. Hij zei dat ik minister Bik nog nooit west. Alleen ik verwacht hij net dat er uiteindelijk de stap maakt. Dat liep hem verschrikkelijk, zei hij in hetzelfde fragment. Ja, Dus dan daarom. liep het me Maar net ja, dat goed. hij- maar hij is nou wel... Politici toch in het landsbelang vaak rare dingen. Hij is ook burgemeester van Ljouwert. En ja, hier is jongen voor 3 weken met Waande is de verwachting. Precies. En hier zei ik net langer als dat. Net 3 weken komt er weer om. Oh, dat is maar zo wel. Nou, dat had er ik daar zijn. Dus dan, en dat had er juist zijn. Dus dat is heel wel... Als inwoner van Ljouwert herkennen ze volle moeite. Maar. Dat kind toch ik net 3 weken zonder die. Dat is toch niet in 3 weken ik was 3 weken pot. het hackersprobleem bij het noodoplossing is. Het longen het Buma neder. Roelof. Van september takken hier aan krijgt jou het namelijk een keramiekopleiding. De opleiding is een initiatief van Lies Keramiek. Ik had ik net betocht. In gearworking. Zei je het net, Lies Keramiek? Nee, dat is toch wel betocht. Het is De net voor een opleiding achternaam. is een initiatief van Lies Keramiek. Lies. Het is net een Lies. persoon, toch? Het is gewoon een artiestennaam of een groep of zo. Ja, Ja. volgens mij wel. Nevens initiatief Janko nemen Christus, ik met zijn achternamen. nee. Janko Christus. Nevens initiatief nemen ze maar voor Sjoen in de behoefte. Ik zet daar wat vraagtekens bij. Ga je wel eens de behoefte om te kleien, maar keramiek of zo en dan is dat mooi. Ja, maar het is zo ongetwijfeld een behoefte geweest, maar hoe grut is die? Ik bedoel, wat zit zij precies doen? Ja, keramiekmaatje. Ja, maar workshops of zo, dan is de... Ik bedoel, het liep mij... Dat weet ik niet. Het liep mij een hartstikke leuke Het is, repo. het is een soort opleiding in gearwerk met Verda, als ik het goed ga. Ja. De haal 16 mensen aanmeldt. Zo. Nou ja, ja, Alsjeblieft. dat zit in datzelfde berichtlijst. Dan krijg je het eerst. Het liep mij een fantastische repo van heer. Alsjeblieft net. Nee. Misschien een leuke... Zet een huisverhaal van 54 plus en Janko die daar dan... Misschien een groepsuitje voor u, als teambuilding. Ja. Lip je die leven, maar dan beter. Dat is mijn beurt zeker, hè? Oké, ja, nou ja, goed, deze rubriek. Ja, waarin ik levenstips, ja, onder meesken. Dus ik heb op die end gekregen dat ik iets sneller mijn punt maken moest. Dus dat wil ik wel, maar ik kan hem maar natuurlijk niet voorstellen. eerst wel vertellen natuurlijk dat... ik heb deze rubriek bedacht, ik heb een stuk of jou toe als meesken wel interviewd in mijn leven. Diepgaande interviews. Nou, vervolgens komen er al je wijsheden uit. En dit is eigenlijk het moment om die wijsheden weer waarom te gaan onder de Friese bevolking. Dus vandaar deze rubriek. Maar tips voor een beter leven. Maar dat geldt net voor deze tip. Want voor deze keer komt een tip een beetje uit mezelf. En het is namelijk een boekentip. Oh. Ja, en dat is voor de Janko's boekenhoekie. ja, en dat is misschien een beetje een verrassing voor daar zit je normaal natuurlijk maar de man van de podcast, maar er zit je nou maar mensen die daadwerkelijk wel eens een boek uit lezen.
Oh, uitlezen ik helemaal. Ja, helemaal uitlezen. Oh, had ze mij. daar komt ie. Zo, Oh, dat is mooi. Nou, props. Mijn tip is... Is dit die Ja, dit is zelfs poeder die is mij neemt? dat is toevallig Jiske vetpoeder. Maar dus mijn tip is, lees eens een boek van Hielke Speerstra. Oh, zo. Wel een Frieske tip. Nee, zeker. En van waar de poeder? Nou, dat kan toevallig zo uit. Bijvoorbeeld ja. deze. Dit is dan mijn persoonlijke favoriet. Dit is Op klompen terug de Dessa. Dit gaat over Indië-gongers vertellen. Dus de herstmeesken die dus vroeger, die jonge man, die ging naar de Tweede Wereldoorlog naar Indië om te vechten. En dat ben je vaak meesken die eigenlijk hun hele leven, die hadden natuurlijk van alles meemaken. Nooit op praten won. En op een gegeven moment, aan het eind van hun leven, dan komt het alweer weer boppen. En dan praten ze toch over. En dan maar Hielke Speerstra, ex-journalist van de Rialte Kranten, die interviewt hen dan. En die schreeuwt dan hun levensverhaal of dat verhaal op. Er zijn verschillende liedse verhalen voor van 20 tot en met 40 bladzijden ongeveer. En hoe wat zo'n man wat die man dan mooi maken hè. En dit wie echt. Maar dat is dit boek specifiek, maar dat is überhaupt dit is dan een voorbeeld. Maar Ja, maar hij schreeuwt al van dit soort non-fictieboeken, dus wie gebeurt. En in dit geval, als je dus en die jongens is zo verschrikkelijk volle mooi maken, omdat net al dat ze daarheen gingen, maar daarvoor kwamen ze natuurlijk uit de Tweede Wereldoorlog. Moesten ze vaak onderdoeken, omdat de Duitsers hun als dwangarbeider inzetten, of wat dan ook maar, die leeftijd hingen ze dan. Dus die hier al heel wat mooi maken, plus de enorme jarenmoeder die er toen in Friesland weer en de grote rol van het geloof. Dus dat wie en toen nog een keer naar de derde jungle in om daar te vechten. Dus dat wie een keihard wraad toen. En zo'n Speerstra, dat is echt, die kan het zo verschrikkelijk goed opschroeven. Dus de ene keer begint het verhaal ergens in de jungle, direct de andere keer ergens op een plaats, in Night Bates of whatever, zijn jongen opgegroeid is. Dus hij weet gewoon in die weinig pagina's, weet hij zijn hele wraad naar boven te brengen. Dat is fantastisch om te lezen. Dat is me heel enthousiast maken. Het is sowieso wel indrukwekkend verhaal. Ik heb ooit nog eens een man interviewd, inderdaad, over hetzelfde onderwerp, die er in de West hier. En wat een heel soort van de jongens ik Jim van is, zij gingen daarheen als wij zijn de good guys, wij zijn de bevrijders. En eigenlijk kwamen ze natuurlijk weer om en we niks om te krijgen hebben. Ja. Het is wel een heel inhoudelijk verhaal nou. Is dat we daar wel goed om? Sorry, ik zit sorry, snel ouder. Nee. Sorry, okay. Dus hier van die boeken. Wat boeken nou als laatste nog zeggen? Oh ja, daar ben ik meestal die zeggen van ik vind het heel dreig om Fries te lezen. Deze boeken ben ik vertaald in het Nederlands. Dus dat ken ik. En het is Sinterklaas, het is Christ. Dus ik zou mijn tip, bestel een boek van Hielke Speerstra. Zit die op Netflix trouwens, deze serie? Er mag wel meer Frieske, heb ik begrepen, meer Frieske films en series op Netflix komen. Hey, bruggetje. helemaal niet. Dit was Want heel Jacco had de film Ster dus maken. En ook best nou het waren een mooie naaienfilm. Hoe heet die? Ja? Lulk. Kwarte titels, dat is wel van een mand. Ja. Titels, ja. Is het voor jou nou een dream om ooit maar die film op Netflix te komen? Nou, erin net per se, maar, maar dat is wel heel leuk. Er is natuurlijk een Friese film op Netflix. Vooral omdat ze dan een protomeesche show gaan gewoon Netflix. Dus maar sterwijze werd de show eens binnen. Dus dat is zo fantastisch. Ja, ja, want Joris Hoebe, die is kist hem trouwens. Zeker. Hoebe, ja. Is onjager van meer Friese films. Hij doet dat uit naam van de organisatie New Nordic Wave. En hij zei, ik heb stiekem de ambitie dat voor 2030 de eerste Friese film op Netflix te zien zal zijn. Is er dus dan een kans dat Lulk dat wordt? Jawel, alleen nog, dat is het eerste. Wij brengen die film uit in de bioscoop ergens een paar maand. En dan zult het succes zijn. En dan zou Netflix erbij willen ik wel. Maar ik weet bijvoorbeeld wel dat er soms die films maar voor €400 op Netflix staan. Ja? Dus het is echt net zo dat... Dus als wij gewoon lappen, dan hebben wij die van de film op maar Netflix. het is net zo dat er dan opeens Nee. Oké. Maar op zich is de potentie er natuurlijk toch wel. Ik bedoel, wij zeggen zelf ook Zweedse en Deense en Noorse en Finse krimis. Ja, maar wat wel een goede film wezen dan? Ja, nee, de taal is net bij Janko komt daar wel vanuit. Ja. Janko is wel kwalitatief zeer goede maker. Maar neem eens een goede Friese film. Ster? De Lulk, de Foeken, Gouden Zwiepen. Wie zijn goede films? Ik had het als heel jongetjes jongen, dus ik had geen idee wat dat is de chameleon, toch? Maar
Maar van wie ster net toen die in de bios kwam, een van de eerste Friese-talige biosfilms in een heel tier? Ja, in 20 jaar. En dat komt omdat Friese films eigenlijk nooit geld krijgen vanuit het filmfonds. Nee. Omdat het helemaal op een Ronenstedregel is. En dat is wel wat de Joris Hoebe en hoe nodig we even willen, is om meer van dat Rijksgeld naar Friesland te krijgen. Dit geldt net alleen nog voor films, maar dit geldt ook voor orencultuur. Wat ik zei, de potentie is er wel toch? Want ik bedoel, in Nederland en Europa, ik bedoel, Netflix tot vol met Zweedse krimis en Deense krimis en Noorse krimis. Ja, dat ik. Ja, maar toen gistelde werd er helemaal iets heel oors. Wat ik maar zeggen wil, is dat wij hier en in de rest van Europa daar een keer, en dan is het daar in het noorden echt wel een Friese krimis. Ja, maar het maar goed makken is. Ja, precies. Maar goed, dat is wel heel hier door. Ik bedoel, het is net dat je net kent, het zit er valt maar budget. Absoluut. En dat is nog tot nou dat dus heel dreig geweest om dat voor te krijgen. Ja, wat budget als nou voor deze film dan? Nou, als je de €12. Precies, de prijs. Low budget, filmfonds beschouwt low budget als $1 miljoen. De gemiddelde romantische comedy in Nederland kost €1 miljoen. Er is net één die maar $1 miljoen of €1 miljoen Jan Git. Of Steven de Jong, of wie dan ook. Dus dit is heel dreig om een echte dikke vette Friese film te maken. En dus hoe ik dat maar leuk oppakt, is omdat het haast op één locatie afspeelt, zodat het heel lied zoals. Zodat misschien op die manier naar wat kwaliteit brengen kist. Maar San Joris Hoebe is daar maar dwaan om de Rijksgeld op deze kant op te krijgen. Dat is zo mooi wijze. Er is een Fries Filmfonds. Het is nog wat lieds. Dus hopelijk komt er meer bij. Zit je op Spotify? Heel vaak. Ja. Daar zit dus podcast ik op. En dan mag je even naar tak in. Dan kies ik even 4 sterkjes, Jan. Oh. Dat is heel belangrijk. Wij zelf. En dan kies ik naar YouTube. En dan staan wij ook op. Kies eventjes een likeje, Jan. Een reactietje achterlaten. Want dan klimmen wij natuurlijk in. Abonneren, kies ik. Dan krijg je even een meldingje dat de podcast online staat. Dus podcast is meestal wat langer dan de televisieuitzending. Dus dat is toch wel belangrijk. Nog langer. Zullen we het een einde ombreien? Best graag. Dit weer Nijsmakers. Jawel, Actien op televisie. Else Vreetjoen, Else Vreetemoorn online als podcast. En Else Vreet ik op YouTube. Volgende week ben je weer bij de Nijsmakers. Hoi! Hoi. Nijsmakers.